Goedemorgen kijkers. Ieder mens in ieder land heeft een geschiedenis. Mooi trots, maar ook schaamte en verdriet kan bij de geschiedenis horen. Mooie en trotse geschiedenismomenten kunnen we makkelijker over praten dan over schaamte en verdriet. Dan gaan we zwijgen. Over het slavernijverleden van Nederland is te lang gezwegen. Ik spreek met Linda Nooitmeer van Nienzee. Over het slavernijverleden, het heden en de toekomst. Nou Linda, welkom. Dankjewel. Het wordt zondag uitgezonden, dus we hebben de kijkers goedemorgen gewenst. Ja. We zitten hier in het Oosterpark in Amsterdam en sinds 2002 staat hier het slavernijmonument. Ja, monument transatlantisch slavernijverleden. Dat is een mond vol. Gemaakt door Erwin de Vries. Ja. Een groot kunstenaar. Uitstekend kunstenaar. Hij is 3 jaar geleden overleden, dacht ik. Drie jaar geleden, ja. Wat symboliseert het monument eigenlijk? Het verleden en de toekomst. Dit is echt het verleden. Ja. En dan door de poort... De toekomst. Lopen we de toekomst tegemoet. En hoe zie je de toekomst voor je dan, Linda? Want je ziet hier heel veel verdriet, hè? Want het heeft... Het is heel veel leed. Heel veel leed. We hebben het over 2,5 eeuw leed. Ja. Als het gaat over de transatlantische slavernijgeschiedenis. En in die 2,5 eeuw zijn natuurlijk heel veel, heel veel levens kapot gemaakt. Ja. En na de slavernij kregen mensen geen slachtofferhulp, schadeloosstelling. Ze moesten gewoon verder. Ja. En vanuit dat vuil van het leed is er weer een generatie opgestaan die nog steeds de toekomst, die toch nog vaak tegenslagen heeft en een moeilijk leven heeft soms, maar die toch vastberaden is om de toekomst vol vertrouwen tegemoet te zien. Ja, ja. Maar buiten de zwarte bladzijde van Nederland, want dat is het echt wel, waar we eigenlijk gewoon heel open over moeten praten, dat het net is gebeurd, is het denk ik ook, heeft het ook te maken met de hedendaagse generatie die natuurlijk weet wat hun voorouders is gebeurd. Zeker. Ik denk dat dat heel zwaar is. Dus het heeft niet alleen met ons verleden te maken, het heeft ook te maken hoe wij heden en dagen omgaan met mensen. Ja, kijk, we zeggen ook bij Nienzee, het gaat ook over de doorwerking van het slavernijverleden. Ja. Hoe werkt dat verleden door? Wat kun je zeggen van een land dat een slavernijgeschiedenis heeft van 400 jaar? Ja. Wat zegt dat over denkbeelden die men heeft over met name mensen met Afrikaanse roots? Wat zegt dat over hoe men naar elkaar kijkt? Ja. Wat zegt dat over hoe mensen met Afrikaans of de nazaten zelf naar elkaar kijken? Ja. Naar zichzelf kijken. Dus dat heeft het natuurlijk ook mee te maken. Maar tegelijkertijd zeggen wij ook dat ondanks die gruwelijke periode er toch weer nieuwe generaties zijn opgestaan. Ja. Ik ben een nazaat van het slaafgemaakte. Mijn achternaam nooit meer is bedacht door een van mijn voorouders. Ja. Die had bedacht van ik wil mijn nageslachten de belofte van kracht weergeven. Ja, de verbondenheid met het verleden in feite. Maar ook meegeven dat we nooit meer tot slaaf gemaakt mogen worden. Ja. Daar komt dat vandaan. Ja. Dus, maar is dat dan een angst die nog steeds leeft dat je denkt, ja, als je naar de toekomst kijkt, is dat iets waar je toch... Denk van nou, nee, omdat je zegt, we willen het nooit meer meemaken. Mm-hmm. Je moet je er bewust van zijn. Ja, dat bedoel ik. Ik denk niet dat wij zomaar weer tot slaaf gemaakt kunnen worden. Nee. Maar wat je natuurlijk wel hebt, in hoeverre zijn mensen met Afrikaanse roots vrij? In hoeverre zijn mensen met Afrikaanse roots, hebben ze de gelegenheid om zich in volle wasdom te ontwikkelen? Ja. Als je kijkt naar uitsluitingsmechanismen, waar we het afgelopen jaar... is er heel veel gesproken over systemisch racisme. Op de arbeidsmarkt, woonmarkt, etnisch profileren, waar het mensen met Afrikaanse roots in het bijzonder aangaat. Nou ja, dan ben je wel niet meer tot slaaf gemaakt.
Nee, maar ben je wel in staat om je volledig te ontwikkelen in al je kracht? Ja, maar ik denk dat dat nog een generatie duurt voordat het werkelijk... gerealiseerd is. Dat je, kijk, zo kijk ik ernaar. Mensen hebben toch allemaal, leven graag in een comfortzone. Mensen leven graag met gelijkgestelde, mensen met gelijk denkbeelden om zich heen. Dus ik denk dat het altijd heel moeilijk zal blijven om een gelijk speelveld te creëren. Nee, dat denk ik niet. Kijk, ik zeg altijd, als je dat op microniveau bekijkt, dan kan ik me voorstellen dat er gezegd wordt van ja, maar mensen willen altijd maar met elkaar, met gelijkgestemde het leven of dealen. Maar het gaat er niet om dat je dat op microniveau bekijkt. Waar het om gaat is dat je op macroniveau, op het niveau van de overheid, lokaal, centrale overheid, ervoor zorgt dat de structuren die ervoor zorgen dat mensen met Afrikaanse roots in het bijzonder niet volledig tot wasdom komen, dat daar iets gebeurt. Ja. Dat leiderschap wordt getoond. Want ja, het erkennen mensen daarvan. Doen wel meer. Nou het, ja, het erkennen daarvan. Het erkennen daarvan, maar ook concrete acties. Het gaat ook om concrete acties. Het gaat ook om ervoor zorgen dat als er gediscrimineerd wordt, of als mensen last hebben van anti-zwarte racisme, dat daar gewoon actie op wordt ondernomen. Dat we daar wetten voor in leven roepen. Dat we daar op gaan monitoren. Dat er gewoon sancties zijn. Daar gaat het ook om. Ja. Dus het gaat niet alleen om je buurman die iets naast tegen je zegt. Nee. Dat zal altijd wel gebeuren. Ja, maar de overheid moet onderling. Eigenlijk het voorbeeld de geven. De overheid moet bij uitstek het voorbeeld geven. En die zwijgt nu. En zeker jaren. De Nederlandse overheid. Ja? Is die anders dan de buitenlandse overheid in dit... Nou ja, kijk, op internationaal niveau is al geconstateerd dat de transatlantische slavernij en slavenhandel een misdaad is tegen de menselijkheid. Ja. Twee, in 2013 is de Decade for People of African Descent ook door de VN uitgeroepen bij de Wereldconferentie van Durban. Ja. Drie, in 2019 heeft de Europese Commissie expliciet aandacht gevraagd voor anti-zwarte racisme. Ja. En haar lidstaten erop gewezen dat er aandacht moet komen voor de rechten van mensen met Afrikaanse roots. Dus op het internationale podium is men daar in ieder geval van doordrongen. Ja. Dan denk ik dat het de Nederlandse overheid rest om daar kennis van te nemen en vervolgens invulling aan te geven. Ja. Ja. Je hoeft niet opnieuw het wiel uit te vinden. Nee. En aangezien we als Nederland toch best vaak het beste jongetje van de klas zijn als het gaat om het opvolgen van internationale regels en verdragen, lijkt dit bij uitstek hetgene wat je dat kunt doen. We kunnen natuurlijk beginnen met 1 juli een nationale herdenkingsdag van te maken. Laten we daarmee weer beginnen. Ja, hè? Zeker. Hè? Dat is ook natuurlijk een hele vervelende discussie al jaren. Dat niet, ik begrijp dat er 4 steden nu zijn die zeggen, ja, het zou eigenlijk wel moeten. Ja. Denk je dat gaat gebeuren? Ja, ik denk het wel. Ja? Ik ben een optimist. Het glas is half vol. Ja. Ik denk dat er eigenlijk overal in het land zie je de bewegingen. Ik bedoel, sowieso al vanuit het Minsee nu 12 herdenkingscomité's in verschillende plekken in Nederland, strategische plekken. Waar er op 30 juni of op 1 juli wordt herdacht. Dus van onderuit is er een beweging gaande. Nu heb je 4 wethouders van de 4 grote steden die aangeven van nou, het zou goed zijn dat het er komt. Ik denk wel dat dat de tijd daar rijp voor is. En het zou ook heel mooi zijn, want voor mij is het naast de excuses ook een uiting van erkenning. Ja, maar een erkenning zou zijn, ook mooi zijn, maar dat is even voor mijn rekening. Dit monument staat in de Oosterpark. Het zou ook mooi zijn als hij op de Dam terecht zou komen. Want dan hebben we aan de ene kant de erkenning van wat mensen, de Nederlandse bevolking heeft aangedaan in de Tweede Wereldoorlog. En aan de andere kant zien wij wat onze eigen mensen hebben aangedaan jaren geleden.
Dus dat, kijk, dat kan. Kijk, wat wij zien is dat de herdenking steeds drukker wordt. En dat deze plek, ja, wat op zich ook wel bij mij een speciaal plekje in mijn hart gekregen heeft, eigenlijk te klein daarvoor is. Of je het daarvoor moet verplaatsen of je moet ergens anders naartoe. Ik denk dat het belangrijk is, misschien dat je wel op 3 plekken in Amsterdam een mooie herdenking hebt. Voor mij zijn dat... Nou, ik praat even namens Erwin de Vries ook. Ja? Want die voelt ook dat dit het monument te klein is. Mm. En ik moet ook zeggen dat hij vindt ook de locatie vond hij ook niet de meest optimale. Waar had hij hem graag gewild? Op de Dam. Op de Dam. Nou ja, dat was heel mooi geweest. Tegelijkertijd denk ik dat als je heel kritisch kijkt, zou je zeggen, misschien had men in die tijd nooit verwacht dat de herdenking zo'n groot nationaal karakter zou krijgen. Ja. In de tijdgeest van toen, hè, want het Mensee bestaat volgend jaar 20 jaar, er is flink gelobbyd om ervoor te zorgen dat er een Nationaal Instituut Nederlands Slavernijverleden zou worden opgezet. Dat dit monument er zou komen, het Slavernijmuseum. Nou, dat is toen niet gelukt, maar goed, we hebben nu bijna 20 jaar na datum wel de verkenning voor een Transatlantisch Slavernijmuseum kunnen uitvoeren met nog 2 andere partners. Dus in de tijdgeest van toen heeft men misschien gedacht van dat gaat nooit groot worden. En maar zie daar. Ja. Herdenking krijgt een nationaal karakter. Ja, okay, en dan maar moeten het is, we kijken. Het is wel belangrijk om de volgende stap te zetten. Het is heel belangrijk om de volgende stap te zetten. Maar de vraag is of je stappen moet zetten richting het exterieur, de buitenkant. Of dat je fundamentele stappen zet die de levens van mensen op zijn minst verbeteren. Ja, dus hè, gewoon prioritering. Hè, want je kunt niet alles doen. Nee. En wat heb ik dan liever? Dan denk ik van, nou ja, fundamentele veranderingen. Ja. Die moeten gewoon plaatsvinden. Dan kunnen we ook wel leven met... En fundamentele verandering bedoel je mee dat de overheid het voortouw neemt en wetten gaat maken. Wetten gaat maken, investeren in gemeenschappen van mensen met Afro-Nederlandse roots. We hebben alle onderzoeken zijn ook gedaan. Maar ik denk ook dat een groot slavernijonderzoek om te weten hoe de doorwerking zich manifesteert, de doorwerking van de slavernijverleden zich manifesteert, dat zou een hele goede zijn. Dat is ook een voorstel geweest van de wethouders uit de vier grote steden. Nou ja, dat zijn mooie stappen. En dan heb ik liever dat eerst dan... Ja, dan het monument. Wat doet Nintzee? Het is een kennisinstituut? Ja, het Nintzee is het kennisinstituut dat de kennis over het slavernijverleden over het voetlicht wil brengen. Ja. Door middel van lezingen, door doen van onderzoek. En de organisatie van de herdenking en viering van de afschaffing van de transatlantische slavernij. Ja. En natuurlijk hebben we ook in oktober de Black Achievement Month, waarin mensen die bijdragen aan de emancipatie van Nederlands met Afrikaanse roots in het zonnetje worden gezet. Ja. En het Nintzee is echt voortgekomen uit die Afro-Nederlandse gemeenschap. Ja. Dus niet vanuit de overheid die gezegd heeft van wij willen zo'n Nationaal Instituut Transatlantische Slavernijverleden. Nee, de mensen die hier woonden, die ervoeren systemisch racisme. En die hadden voor zichzelf bedacht dat als er meer kennis zou zijn over het Nederlands Transatlantische Slavernijverleden, dat het systemisch racisme ook de ban in wat goed zou worden gedaan. Ja. Dus het is echt vanuit een lobby ontstaan. Ja. Dat is ook bij dit herdenkingsmonument. De overheid had, dacht ik, 2 commissies ingesteld. En 500 mensen hebben gezegd, nee, we willen Erwin de Vries hier zien. Dus dat is ook wel, geeft ook wel de kracht van de mensen eigenlijk. Dat geeft absoluut de kracht van de mensen. En als je die bij elkaar houdt, dan kom je altijd een hele met dingen. Ja, dat denk ik ook. En ik denk dat we ook nu met die uitdaging zitten. Hè, van hoe zorg je ervoor dat je met elkaar invulling geeft aan de toekomst van het slavernijverleden. Hoe gaan we dan ons verhouden naar dat verleden? En wat betekent dat voor hoe we met elkaar omgaan? Ik vind dat er best wel felle discussies gevoerd worden. Zowel links als de rest van het spectrum. Ik denk dat er een grote zwijgende meerderheid is die wacht op leiderschap. Hè? Van wie neemt het voortouw en wie geeft de richting aan. Ja. En ik zou graag met
ik vind de Nederlandse aard er toch eentje van polderen en met elkaar er in het midden uitkomen. Ja. Dat we dat op een goede manier doen. Ja. Maar ook vanuit het juiste vertrekpunt. Dus ook de perspectieven die je dan meeneemt. Hè, die verschillende perspectieven meenemen. Om dan te kijken van oké, en wat betekent dat dan voor het Nederland waar we naartoe willen. Ja. Het is een zwarte bladzijde van Nederland. En ik heb wel eens de indruk dat het toch heel moeilijk om is voor de overheid over je minpunten te praten. Dat is... Hè, dat is ja. Is heel lastig. Maar het is wel gebeurd. En ja, ik voel me niet aangesproken daarop. Maar ik vind het wel iets waar ik denk van ja... Wat bedoel je met je voelt je niet nou aangesproken? Nou ja, kijk, lijkt me mijn voorouders. Ja. Ik weet niet of die op de grote vaart waren. Maar of die daarmee te maken hebben. Maar ik vind niet dat je moet realiseren wat daar gebeurd is. Hè. Je moet realiseren de gevoelens van mensen. Maar het is niet zo dat ik moet denken van, nou ja, hoe ga ik er zelf mee om? Snap je wat ik bedoel? Kijk, ik begrijp dat het een heel zwaar punt is. Nee, maar het gaat verder dan dat het een zwaar punt is. Hè. Het heeft te maken, het heeft heel zakelijk ook te maken met het feit dat het systeem van slavernij is ingericht. Men heeft bedacht van Nederland moet tot wasdom komen. Ja. Wij gaan in de nieuwe wereld gaan we gebieden veroveren, koloniseren. Ja. Wij gaan daar de plantages neerzetten. We gaan ervoor zorgen dat Nederland tot ontwikkeling komt. We gaan daar mensen uit Afrika voor halen. Die maken wat tot slaaf en daar gaan we van profiteren. Ja. Nou ja, en kijk maar rond in Nederland. Als je bedoelt, een aantal onderzoeken gedaan naar sporen van slavernij in verschillende steden. En als je ziet wat er allemaal voortgekomen is uit dat nare verleden. Ja, Nederland heeft er wel van geprofiteerd. Dus ja, maar dan wil ik even vasthouden aan de profiteren. Want dat is, ik heb een paar weken geleden een opname gedaan bij de burgemeester van Heerlen. Ja. En Heerlen, dat is een plaats waar Nederland rijk geworden is, mede door de mijnen. Mm-hmm. Ik heb me heel druk gemaakt om het Groninger gas. Daar is Nederland ook heel rijk om geworden. Mm-hmm. En we laten die mensen gewoon links liggen. Ja. Punt. Ja. Schandalig. Schandalig. Dus laat ik zeggen, dat is een beetje in andere vorm. Maar er is wel een bepaalde overeenstemming met het slavernijverleden, denk ik. Hè. Dat je mensen wil gebruiken om als land rijk te maken, jezelf rijk te maken. Ja, en dat is natuurlijk heel breed. En dat de 2,5 eeuw duurde. Dat zijn dan de nuanceverschillen. Ja. Maar het principe dat je niet erkent wat je verkeerd gedaan hebt. Dat is wel de overeenkomst. Klopt. Nee, dat is. Wat natuurlijk wel zo is, hè, wat ik ook denk, om hem toch breder te trekken. Het transatlantisch slavernijverleden is niet alleen Nederlands geschiedenis. Hè, het gaat om wereldgeschiedenis. Ja. Mensen met Afrikaanse roots zijn door verschillende Europese mogendheden uit Afrika gehaald om in de nieuwe wereld te werken. Ze zijn gedehumaniseerd en dat heeft gewoon 2,5 eeuw geduurd. En dat heeft wel tot gevolg dat ook wereldwijd de positie van mensen met Afrikaanse roots een gemarginaliseerde is. Ja. Dat is ook de reden waarom op internationaal niveau ook die momenten zijn geweest waarin gezegd is... Dat is iets in mijn neus. Heb aandacht voor anti-zwart racisme. Laten we de decade for people of African descent instellen. Dus het gaat er ook gewoon om dat we ons realiseren dat het niet gaat om een kleinigheid, maar dat deze geschiedenis impact gehad heeft op de levens van heel veel mensen en nog steeds. Nog steeds, ja. Daar gaat het om. Ja. En alleen maar op basis van hun huidskleur. Waar was vandaan komen. Ja. Maar ja, het geeft ook een beetje, als je kijkt hoe wij met de pandemie, dus die heel iets anders bij pandemie omgaan met de mensen in Afrika.
En die eigenlijk niet gevaccineerd worden, een heel klein percentage. En wij als rijk Europa ons even laten vaccineren. Nou, het gaat veel verder terug dan dat. Want na de slavernij werd vervolgens zijn die landen leeggeroofd, ja. Helemaal goed aan hun grondstoffen ontnomen. Ja. Dat gebeurt nog steeds. Nog steeds, ja. Dat gebeurt nog steeds door grote mogendheden. Ja. Gebieden worden kapot gebombardeerd. Ja. Mensen worden verdreven, ja. Van hun grondgebied, van hun woongebied. Ja. Om maar te kunnen mijnen. Dus het is niet, ja, alleen nu met de pandemie en vaccinaties. Nee, maar het is een constant. Het is een constant het zich toe-eigenen van iets. Ja. Wat van mensen met Afrikaanse roots is. Dus het, ja, is maar het, geeft veel... een beeld, het geeft wel een beeld hoe wij naar mensen kijken. Dat bedoel ik ook. En blijven kijken. En ik wil wel zeggen dat het veranderd is. Ja, ik vraag me dat wel eens af. Nee, dat is nog niet veranderd. Nee. Dat is nog niet veranderd. Maar dat gaat wel veranderen. Dat moet ook veranderen. Ja. Je hebt wel gemerkt, kijk, het wordt ook niet meer geaccepteerd. Kijk, ik vind dat de Black Lives Matter demonstraties, maar ook... Begin maar in 1934 met het boek van Anton de Kom. Die toen al kwam met een aanklacht tegen het slavernijverleden en het koloniale verleden van Nederland. Ja. Alle andere mensen die daarna geïnspireerd zijn door hem. Al die mensen die gezorgd hebben dat het Ninsee nu bestaat. Tot aan de jonge mensen die afgelopen zomer op de Dam stonden te protesteren. Ja. Het wordt niet geaccepteerd. Het wordt al jarenlang niet geaccepteerd. Maar wat je nodig hebt, is toch een beweging om verandering in gang te brengen. Ja. Een tijd waarin alles wat er bestaat ter discussie wordt gesteld. We, ja, leven ook in zo'n tijd. Niks is meer vanzelfsprekend. Nee. Eigenlijk worden alle heilige huisjes worden omvergegooid. Ja. Nou, dit past in die ontwikkeling. En ik denk dat we... het wil niet zeggen dat er meteen veranderingen komen. Dat moet je blijven monitoren. Maar de omstandigheden zijn wel beter, ja, om tot verandering te komen. Ja. Ja. Ja, ik hoop het. Ik hoop het allemaal. Ik ook. Ik weet het wel zeker dat het komt. Ja, ik sluit af met een episteltje wat ik gemaakt heb ervoor. Ja. En dat gaat over als je het verdriet van mensen niet begrijpt en geen antwoord geeft op de vragen, hun verdriet niet wil erkennen, want daar praten we hier over, verdriet. Als je eigen verleden niet begrijpt en daarbij je gemaakte fouten niet wil toegeven. Amsterdam is een stad met een verleden en met 180 nationaliteiten die samenleven, de dialoog aangaan. Eventueel met gebalde vuist en verheven stem. Maar we blijven elkaars hand vasthouden en soms hoort mijn excuses daarbij. Het spijt me, dat kan in Amsterdam. Dat kan zeker in Amsterdam. Ga je goed. Dankjewel. Tot ziens. Ja. Bedankt kijkers, tot de volgende keer. It's so hard, it hurts so bad.